welkom achter de route, maar ja, dit is een adres naar ons hart natuurlijk. Hè. Huizenborrel. Huizenborrel. Maar, ja. 40 en 40A. Maar geen bel. Misschien klopt het. Hallo? Volk? Hallo? Ja, Goedemorgen. goedemorgen. Is dit Huizenborrel? Ja, Ik ben zo benieuwd waarom dit Huizenborrel genoemd wordt. oh, zo heten wij. Oh, u heet Borrel. Ja. Ja, ja. Wij zijn van onderweg, van L1. Kent je het programma? Nee. Nee. Kijkt u nooit naar L1? Jawel, af en toe. Maar nog nooit naar onderweg gekeken? Nee, nee, nee. Oh. Nou, wat wij doen, wij rijden door heel Limburg en als wij ergens iets zien waarvan we denken van daar zou wel eens een mooi verhaal aan vast kunnen zitten. Op de foto, hè. Nee hoor, Oh, wij maken geen foto's. Wij filmen alleen. oh. Ja, Maar ja. moment. Maar heeft u dat gemaakt, dat bordje? Nee, dat hier naast woont mijn zoon. Oh, en dat is de creatieveling. Wat blieft? Die is handig. Ja, maar heeft dat mijn schoondochter heeft het gedaan, geloof ik. Maar belt er nooit iemand aan dat ze zin hebben in een borrel of zo? Nee, nee. Wordt wel vaak over, ja. Kinderen zijn er wel eens mee geplaagd geworden. Nou ja, je zou ook kunnen zeggen, het klinkt wel gezellig. Ja, ja. Maar ja, en mijn zoon woont hier en ik woon hier. Oké, met z'n tweeën. Nee, ik ben alleen nog. Ja, ja. Ja, ja. Maar u woont dus samen met uw zoon eigenlijk onder één dak? Ja, Hij woont in een ander deel van dit huis? ja, hier, dit. Oh, hier? En Oké. dit is van mij. Oké. En uw zoon, waar is die nu? Die zit op het werk. Ah, Die zit op zo'n machine, weet je wel. graafmachine? Ja, graafmachine, ja. Oké. Ja. Maar u heeft het wel gezellig gemaakt hier. Ja, vind je toch wel, ja. Ja, een vijvertje. Ja, dat is van mijn zoon, hè. Ja. Oh, wacht. Oh, dus dat... Hier. Maar die enorme achtertuin, die is van Ja, u. dat is van mij allemaal. Ja. Hoe lang woont u hier al? Ik dacht 20, ik weet niet meer precies, maar tegen 2000 geloof ik. Ja, ja. En u bent van Hoensbroek? Ik ben van Hoensbroek, ja. Een echte? Nou, echt, ja, toch wel. Ik ben hier geboren op Heerlehei, dus... Waar precies? op Heerlehei. Op Heerlei. De Roebroekerweg, geloof ik. Ja, ja. Maar dat weet u niet meer zeker. Ja, ja. Ja, ik ben nu 82, dus... En hoe is het voor u nu in deze
lastige tijd. Ja, niet zo leuk hè. Ik vind het niet leuk. Want voelt u zich ook een beetje opgesloten in huis nu? Nee, eigenlijk niet. Ik ben graag thuis. Daar geef ik niks aan. En ik ben en ik geef er ook niks om alleen te zetten. Niet? Nee. Nee. Dus u bent niet zo van de gezelligheid? Nou, maar ik geef dat. Ik vind het helemaal niet erg. En wat vindt u leuk om te doen dan? Ja, ook. Ik heb mijn bloemetjes hier gezet en alles. En daar kan ik ook lekker naar kijken en zo. Maar ik hoef niet per se weg. Nee, Het is hier wel lekker rustig. wel rustig, heel rustig, ja. Maar toen u hier 20 jaar geleden kwam wonen? Ja, heeft mijn man helemaal verbouwd natuurlijk. Dus die had twee goede. Ja, was timmerman. Ja, ja. En u bent nu 82. Ja, En uw man, die is er niet meer? nee, is al 13 jaar dood. Oh, dat is al lang. Ja, ja, ja. Maar ja, ik heb goed contact met mijn kinderen en ik heb er 3 dus. Waarvan er eentje pal naast u woont. Ja, maar die woonde al langer hier. Die woonde voor mij hier. Ja. Dus die woont hier al langer dan 20 jaar. Ja, die woont hier al langer, ja. Oké. Maar voor u denk ik wel een veilig gevoel dat uw zoon hier... Ja, toch wel. Ja, toch wel. Die kleinzoon is pas geleden is hij op zichzelf gaan wonen. Ja, die mis ik dan wel een beetje. Hè. Ja. En die zit op de golfbaan, werkt die. Ja, die komt altijd het gras maaien en van alles. Oh, die neemt dan het grasmachine van de golfbaan mee? Nee, ik heb zelf een. Oh, dus maar dat is denk ik wel dat is een hele goede grasmaaier dan. Ja, ja. Die kleinzoon van u. Ja, die werkt op de golfbaan. Ja. Ja. En hoeveel kleinkinderen heeft u? 6. Maar met die coronatijd, hè, vond u dat niet lastig dat u uw kleinkinderen ook niet kon zien? Ja, dat vond ik zeker erg. Maar ze bellen geregeld en mijn dochter die kwam toch wel, hè. Dus ze hoeven zich over oma geen zorgen te maken? Nee. Kom maar, ik kom er wel mee klaar. Dus als u gewoon lekker thuis bent met uw bloemetjes, Ja, dan bent u tevreden? Ja. Ik hoef niet altijd ergens naartoe Maar als het nou s'avonds lekker weer is, hè, zit u dan ook wel eens samen met uw zoon hier? Ja. Dan zit ik wel eens bij hem, ja. Ja, als hij van zijn werk terugkomt. Ja. En de andere kinderen, u heeft een zoon, een dochter En nog een zoon. en nog een zoon. 2 zonen en een dochter. En die wonen allemaal in de buurt? Ja. Eentje woont boven in de Kloosterstraat, mijn dochter, en die ene woont in de Kovenderstraat. Ja. En wat had u voor plannen voor vandaag? Oh, eigenlijk niet veel. Ik moet vanavond even naar de pedicure. Oh, dat kan allemaal weer. Ja. Ik was gisteren geweest, maar ik moest terugkomen. Daar had ze geen tijd voor nou om dat te doen. Oh, dat is dan een flinke ingreep nog. Ja, ingreep. Ik heb flinke kalknagels en daar doen ze wat aan. Oké. Maar daar heeft u verder geen last van? Nee. En verder, boodschappen doen? Ja, doe ik met mijn vriend. Hè. Ik heb een vriend. Oh, nu komt de aap uit de mouw. Ik heb een vriend. Maar die was er straks nog even hier. Dus doen we vrijdags boodschappen. En we doen gewoon leuke dingen. Een terrasje pakken, ja dat kan ook niet meer hè. Binnenkort weer wel hè? Ja. Gelukkig. Ja, dat doen we wel. En hoe heeft u uw vriend leren kennen? Ja, met een busreisje. Kijk. En ging dat toen, hoe gaat dat dan? Want hoe lang is dat geleden dat u hem leerde kennen?
Ik dacht een jaar of 5. Een jaar of 5. Ik weet niet precies meer. En als je dan achter in de 70 bent, hoe gaat dat dan als je iemand leuk vindt? Ja, hoe gaat dat? Hoe moet ik dat zeggen? Je doet leuke dingen. En ja. Maar wie nam het initiatief na de busreis? Ja, hij ging gewoon afspraken, ja. Maar hoe wist hij u te vinden? Had hij uw telefoonnummer of zo gekregen? Nee. Ik zeg toch, met een busreis ben ik de hele dag met hem Oh, opgetrokken. het is, op die busreis is het al, was meteen... Ja, meteen, maar hebben we toch een afspraak gemaakt. Zodoende is dat gekomen. Wat leuk! Ja. En hoe heet hij? Moet ik dat allemaal zeggen? Moet niet. Maar het is een leuke vent. Ja, een leuke man, ja. Heel goed voor me. En ja. Enig. Ja. En hij is dus vanmorgen al hier geweest. Ja, ik kwam me de krant brengen. En vanavond brengt hij me even naar de dingen. Naar de Ja, pedicure. nee, hij hoeft niet, ik kom niet iedere dag, hè. Weekend en zo. En En hij woont vlakbij. ja, hij woont vlakbij, ja. En ik maar denken dat u hier in uw uppie zat de hele dag. Nee. U heeft gewoon een leuke vriend. Ja. Ja, hoe mooi is dat? Ja. Vindt u het goed als u op tv komt? Oh, weet ik niet. Is wel leuk, denk ik. Ook voor de kinderen. Oh, En de kleinkinderen. ja. En uw vriend.